Mensen die buschauffeur willen worden, kunnen nu bij Arriva een opleiding doen in de lesbus. Sabber zieken het bedrijf de tekwatten op te vangen. Een van de aspirant buschauffeurs is Lineke Jetma van Beestersweg. Het is hartstikke leuk om te rijden, om te toeren, met mensen om te gaan en door Friesland te rijden. Die is de eerste wat oors. Ik heb de designopleiding gedaan. Ik werk nu in een wijngroothandel, maar het liefst wil ik gewoon op de bus. Lijkt me hartstikke leuk om te doen. De gemiddelde buschauffeur wordt heel iets ouder. Ja, dat is eigenlijk een landelijk probleem wat je ziet in het openbaar vervoer. Hè? Dat we het echt te maken hebben met een vergrijzing. En ook Arriva heeft daarmee te maken. Pensioengerechtigde leeftijd komt eraan bij een aantal chauffeurs hier ook in Friesland. Dus daarom zoeken wij chauffeurs. De nieuwe chauffeurs krijgen les van Jan van der Heijden. Verkeersregels kennen ze natuurlijk wel aardig goed. Het gaat hoofdzakelijk om het inzicht in het verkeer hè, met het grote voertuig. Dus de bochten is lastig. En de breedte en lengte inschatting. Lineke is haast klaar met de opleiding. Takkenwieken docht ze examen. Uiteindelijk zou ik wel graag naar het buitenland willen en lekker door de bergen te rijden en genieten van alle mooie natuur. De droom van iedere buschauffeur. Ik denk het wel.